Het water is lekker. Hey, natuursmurf, kom jij er niet in? Ja, zodra ik klaar ben met het rechtbuigen van de vleugel van mevrouw Hopper. Natuursmurf, ik zou maar opschieten. Je weet dat Smurf er niet tegen kan als iemand te laat komt voor... Brilly, laat hem toch. Nou, als het aan natuursmurf lag, was hij de hele nacht bezig om die vleugel recht te buigen. Het is gebeurd, mevrouw Hopper. Vliegt u maar. Kom nou, natuur, het wordt al laat. Is je jongen uit het nest gevallen? Hou jij, daar gaan we weer. De walnotenboom met Gargamel? Gargamel? Ik moet echt naar het vogeljong toe gaan. Zeg grote smurf dat ik later kom eten. Maar als hij merkt dat jij weer barmhartig aan het doen bent... Ach, Brilly, natuur zou het zichzelf nooit vergeven als hij dat vogeltje niet had geholpen. Wat is dat? Daar ben ik, mevrouw Blauwkuif. Is het echt waar? Tja, zo zijn katten nou eenmaal. Zo, laat eens naar je kijken, Pieper. Je komt er weer helemaal bovenop. Hou je vast, Pieper. Je bent zo weer thuis. Nee, dank je. Bedankt voor het aanbod, maar ik moet thuis eten. Afruil, Rentje, kom toch eens hier, luie, luie kat. Hier is je vriendje. Kalm maar, ik heb hem bijna. Wolf, ziezo. Zo'n visgraat kan je heel wat last bezorgen. Maar je hebt je heel flink gedragen. Lieve hemel, Azrael, doe toch niet zo bang. Als je niet zo dom was, zou je weten dat dit mooie exemplaar van de zilvertandgrommer alleen maar aardig wil zijn. Je kan net zo goed naar beneden komen, Azrael. Jullie twee gaan met elkaar samenwerken. Nee. Dat was een heerlijke smurf bij je taartsmul. De beste die je ooit hebt gesmurfd. Je hebt toch wel wat voor natuursmurf bewaard? Nou, eigenlijk niet. Oh, dat geeft niet, smul. Sorry, ik ben een beetje laat, grote smurf. Maar het was mijn dagje wel met de springhaan, de beren, de vogels en ga zo maar door. Je zult wel honger hebben. Je hebt twee keer niet gegeten. Dat was het waard, grote smurf. Zolang dat verdwaalde konijntje er maar wat van geleerd heeft. Les nummer 1, dit is een smurf. Les nummer 2, dit is een smurf bij boom. Les nummer 3, zit. Ik zei zit. Nee, we gaan verder met les nummer 4. Les nummer 5, kijk altijd goed uit voor vallen van mensen, vooral als ze gemaakt zijn van ijzer. Die doen ontzettend pijn, prent dat goed in je hoofd. Het onderwerp van de zesde les was geestdrift, Azrael, maar je laat er wel bijzonder weinig van merken. Wel heel bijzonder weinig. Tot ziens, beste vrienden, en tot morgen. En denk eraan voor die ijzeren vallen uit te kijken. Dit is een smurfbijenboom. En waar smurfbijen zijn, zijn ook smurfen. Oh, kijk, ooievaartje. Daar heb je weer een van die ijzeren vallen. Een arm dier wacht op onze hulp. Dat klinkt als een gewonde kat. Vind je ook niet dat... Zou je het niet raadzamer vinden? Zullen we niet wat kalmer aandoen? Arme Azrael. Geen zorg, Azrael. Ik ben zo terug. We moeten geen slapende katwaker maken. Het is een verdiende loon. Azrael is gemeen. Waarom help je hem dan? Omdat hij anders doodgaat. Ja, maar als wij hem helpen, gaan wij dood. Ach jee, was grote smurf maar hier. Wat moeten we nou toch doen?
Volgens mij moeten we teruggaan. Is er nou niemand van jullie die me even een handje wil helpen om dit arme dier te bevrijden? Zijn jullie echt zo hardvochtig dat jullie het kunnen aanhoren dat een arm, gewond dier het naar jullie uitkermt van de pijn, hè? Arme Azrael. Niet huilen, het komt goed, Azrael. We helpen je alleen maar. Jongen, wat een val is dat. We hebben een grote stok nodig. Dat zal schenen. Kijk, hiermee moet het ons lukken. Rustig maar, Poepie. Nog even geduld hebben. Sta daar nou niet zo, Bril. Help me. Dit zal grote Smurf helemaal niet bevallen. In het geheel niet. Natuur, ik zeg het je nog eens voor de 100ste keer. Dit zal grote Smurf allerminst bevallen. Hou nou maar op, Brilly. Nou weten we het zo langzamerhand wel. Maar een blinddoek kan het nog niet. Sorry, Azrael. De blinddoek blijft om. Smurf, een stomme idioot. Geen draken. Ik zal je nam-nammen uitskuiken. Oké, Smurf, kalm. Het is niet wat jullie smurfen. Ben je helemaal knetter geworden om die monsterachtige kat hierin te alleen? Smurf op zee en draag dat kattenbeest aan ons over. Jamais, ik bedoel nooit. Genoeg, maak plaats voor grote Smurf. Grote Smurf komt eraan, gesmurf. Natuursmurf, deze keer ben je echt te ver gegaan met je dierenliefde. Ja. Maar grote Smurf, alsjeblieft, kijk hem toch eens. Grote hemel, is hij in een van Karkamels vallen terechtgekomen? Verbazend. Zeg nou zelf, grote Smurf. Ziet het meewarig wezen er nou uit als een gevaarlijk beest? Ja, zeker. Grote, dat poesje is een killer. Smurfjes van me, we hebben heel wat te voortduren gehad van Azrael. Ik haat Azrael. Luister dan nou toch. Ik heb jullie verteld van elk dier te houden. Maar grote smurfen, die gemene kat jakt altijd op de smurfen, nispa. Nou, wat zegt u daarop? Nou, van mij mag hij weg. Dit arme dier is een levend wezen. Zijn we smurf of zijn we niet smurf? Nou? We kunnen hem niet laten doodgaan. Pas op, smurfen. Kom, we smurfen allemaal tegelijk, hè? 1, 2. Wat denkt u, grote smurf? Nou, Brilly, een vos verliest niet zijn streken. Precies wat ik al dacht. Hey, kijk, grommer, kijk, smurf, sporen. Jongen, stop. Au. Zit, blijf, stop, idioot. Verdwijn uit mijn ogen, stinkert. Zo, Azrael, wat zien we er vanmorgen weer smurfig uit? Oh, Azrael, wil je misschien nog een beetje melk? Of een lekker smurfbijentaartje? Azrael haat smurfbijen! Grote smurf, die leliezalf die u erop hebt gesmeerd doet wonderen. Ja, dat zal wel, hoor. Als ik het zo aansmurf, is Azrael binnenkort weer helemaal de oude. Ja, daar ben ik ook bang voor. Kijk, verse wagensporen. Ik ruik smurfbijen. We moeten dicht bij je dorp zijn. Oh, hoort je dat ook? Ik zou zweren dat het die Azrael is. Oh, Azrael. Azrael, kom dan, poekie. Azrael, ondeugende poets. Help, grote smurf. Jee, grote smurf, het was weer een of andere list van Karkamel. Nee, grote smurf, ik geloof er helemaal niks van. Waar ben je dan, zoet poesje?
Rennen, natuursmurf. Geloof je het nu soms? Rustig nou, Azrael. Kalmeer toch wat. Gargamel vind je hier toch niet. Knutsel, motige, halfvlucht de brandweerwagen. Ja, Azrael, moet je zo een smurf behandelen die je leven heeft gered? Je hebt hun geur te pakken, Grommer. Aanvallen maar! Niet zo vlug, niet zo vlug, niet zo vlug! Nog stil, stop beest! Stop dan toch, zeg ik, au, help! Stop! Natuur, gaat het alweer? Het gaat wel, grote smurf. Azrael had je kunnen doden. Nou, waarschijnlijk wel, grote smurf. Maar hij deed het niet. Niet te geloven.